Ken je nog die tijden, Koen, dat we dan jou een donut gaven en dan noemden we Donut Personnel? Ken je dat nog? Nee. Koen 3! Content. Huh? Hoe je was net zo lang? Maar hoe hoeft een beetje tegenovergestelde van Koen? Koen is zwaar irritant, maar tijdens het weer denk ik, oh, soms nog geinig. Hij is het andersom. Dan denk je, oh, echt een hele leuke geinige vent. Ja, en dan gaat de Koen camera. Is het meer dat wij gewoon 10 uur lang die camera op Koen zetten en dan komt er af en toe iets leuks uit. Koen! Knippen dan in. Mopje. Het is warm en ruikt naar banaan. Ik weet het niet. Warme banaan. Nou, vandaag gaan we het super leuk doen. We hebben het pas een paar keer gedaan. Vandaag gaan we naar de donutwinkel. We gaan niet zeggen welke, maar het lijkt. Het rijmt op Runkin Ronuts. Pumpkin. Pumpkin. Sponus. Spoonbeam. Nou goed. 2x6! Zullen we nu op 2x6 en dan gaan juichen en dan dat het daar knipt? Dat is leuk. Nee. Jawel. Wel. Dat is leuk. Wat doet de winnaar van 2x6 gooien? Die moet een shotje nemen, toch? Ja, die moet een shotje nemen. Dat is Milo. Jij hebt het omgedraaid. Je hebt het naar 6 gegooid. Ja, hij heeft het gegooid. Ja. Oh, een shotje. Steenpjes gaan we scoren. Volgens mij had ik hem omgedraaid. Ik had het ook verkeerd hebben gezien. Daar staat volgens mij ook Rocket Shot Sour. Oh, dat vind ik zo vies. Mensen, wij zuipen elke video. En dat kan gewoon allemaal. Oh, kut. Is duur. Maar dit ruikt naar kutje. Wat hoor ik nou? Rietje. Iemand? Nou, in ieder geval, over een uur gaan we naar nu. Spunky Het is al half 1, we gaan nu. Het is 11:15. We gaan even in de... We gaan zo met Natasha Vrogen nu. Nee, roel maar eens even iets over. Dat is nieuws. Gaan we echt in die kut over? Ja! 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 Camera. Nog een keer, stond niet op de camera. Nog één keer. Nee, ja, dit is nep. Dit is zeker nep. Is het zuur dat het vieze snoepie? Nee. Voor de mensen die zich afvragen waar Rob is. Rob die heeft dus officieel geen corona meer. Maar ja, voor ons was het een goed excuus om toch nog lekker even een videootje zonder Rob af te nemen. We zeiden, kom maar niet, dan doen we met z'n vier. Abonneer even, joh. Zo, wacht. Nee, ja, shootje. Ik denk dat we nu genoeg alcoholisme hebben in deze video. Maar deze gaan we nog wel even erin gieten. Oh, de camera heeft het niet opgenomen. Jullie gieten erin voordat ik aan het filmen ben. Hij neemt ook zoveel, jongen, die rol. Ah! Dit is echt hoe ik denk dat Koen zijn penis eruit ziet. Ah! Oh! Zes. Oh! En zo heb ik weer net 2x6. Hij is zo dom. Hij heeft hier meer op 2x6. Moet hij weer een shotje? Hij is zo dom. Dit kunnen we echt niet op de auto plakken. Nou, maar we kunnen het wel ergens anders op plakken. Nee. Je gaat het niet op je eigen auto plakken. Oh, ik dacht het niet doorgaat dat het zijn eigen auto was. Nee, niet doen. Doe het nou niet. Koen neemt in zijn auto. En we hebben er nog één over nu. Zou het hier moeten, toch? Ja. Hoe weet je dat? Ik kan ook zo doen. Dan heb je zo'n punt. Dan kan je op zitten. Ja, hier ga ik echt niet meer rijden. Hé, Natas? Als je aan Natasha Vrogen denkt, dan klopt het. Natas, mocht je dit zien, je hebt het goed gedaan door 5 keer zoveel te krijgen dan Johan Derksen voor de Energie Direct reclame. Wakker worden, mensen. Hé, de deur is niet op slot. Wie zeggen? De betere kijkers dat hij niet op slot kan. Oh, goed op slot. Fijn dat ik hem open kreeg. Milo wil graag rijden, dat scheelt. Nee, ja, hij heeft de voordeur open gedaan. Ja. Hoe werkt dit? Past het niet? Is het te klein? Je wil gewoon harder trekken, Milo. Dat zei de fake taxi aan meneer. Milo, trekken. Hé, joh. Abonneer even. Oh, joh. Het is leer, dat trekt niet uit. Kijkjes trekken uit. Trekken. Van leer zijn. Ik hoorde je. Wat doe jij nou? Ik hoorde je wel, hè? Ja, leuk. Rood ijs op. Ja, kut hoe. Ja, god. Wat gebeurt? God. Ik vind het prima zo. Ik heb hem. Ja, zie je wel. Zo. Ja. Slaat. Ja. Kijk eens, een wijze les van vandaag. Wil het nou niet lukken, gewoon harder trekken. Kijk eens, hatsa. Dat gaat werken daarom. Ja, gaat wel goed. Oh! Hij popt hem! Ik heb soms wel eens dat als je klaar bent met fake taxi kijken, dat je handen helemaal glippen. Nou, die ding dit heeft een grip, joh! Eén vinger, wat een grip. Ze hebben die mensen die waar je langs rijdt, die gaan erna zitten kijken. Tyfo, wij hebben gewoon een dikke auto, wij zijn succesvol. Ja, kijk lekker naar je eigen leven. Als je nu een man en een vrouw ziet lopen en de man kijkt om, dan weet je, die heeft die stikker. Dan weet je het. Oh, misschien is dat het. Oh, nee! Die shampoo! Nou mensen, dat was een fles champi die niet op was. En daar ligt de fles champi. Maar de vraag is... Lekker? Ja, hij smaakt nog goed hoor. Dus we gaan hem niet weggooien. Nee, jawel. De deur! Wat doe je daar? Zal ik flikker dat bier eruit? Wat zijn ze nou aan het doen? Weet je dat de achterklep nog open staat? Oh, dit is...
Die! Ja, dat er, oh, maar misschien is het nat gewoon in die machine van die. Dat is niet handig hoor. Nee, dit is niet handig, nee. Milo. Ja. Wie? Biertje? Wie? Zit in de automaat. Tuurlijk wil ik een biertje. Gaan we dit nou open krijgen? Dat is even lekker. Hé. Hey. Heerlijk, man. Nee, dan gaat de deur open, joh. Nee, ik heb hout tegen mijn vinger. Hou je bek. Hatsa! Jij kon dit in het begin helemaal niet, hè? Nee, niet wel, maar ook van Roel geleerd. Het is echt zo Roel, man. Zullen wij een backme.org maken? Ja, want we moeten meer geld verdienen. Dat is belastingvrij, hebben we net gehoord. Het belastingvrij? Ja, de belastingvrij. Maar we kunnen wel doen dat we een podcast maken elke week en dan op backme.org. Zullen we dat doen? Ja. En doen we ook meteen de OnlyFans voor Rob erbij? Oh mijn god, dit is echt een koulo goed idee. Gaan we zo'n podcastje opnemen? Ja, maar niet de content, man. Milo, we hebben zojuist besloten dat de helft van de video wordt, zeg maar, dat we in de auto een beetje vloggen en zo. Ja, ja, ja. Dus kan jij misschien even de hype doen? Zouden mensen dat echt nog leuk vinden? Ja, ja. Als mensen het leuk vinden, wil ik het best nog een keer doen, maar ik heb het al zo vaak. Ja, ga maar even staan. Als mensen het heel leuk vinden, als ik even snel zo. Oh, je moet even een necklace gedaan. Dat is die necklace zo, die zijn ook nog legends. Milo, je moet het even. Je moet het even een minuut of een uur doen, dan hebben we een goede. Hoe doen ze de necklace? Baby, kind of necklace. Een minuut lang de hype. Ja, een minuut lang de hype. 3, 2, 1. Technisch goed? Technisch goed. Nog 43 seconden. Nee, tief op. Je bent gewoon doordringen. Ga door! 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Abonneer even. Wat we nu gaan doen, mensen, we gaan wat leuks doen. We gaan namelijk naar een afgelegen weggetje in Duitsland. En daar gaan we dan... Krek roken. Nee. Heroïne spuiten. Nee. Mensen, wat we gaan doen, we gaan naar een afgelegen weg. En dan gaan we heel hard rijden van 0 naar 100. En kijken hoe lang het duurt. En wie dat ook het snelste kan. De auto is toch goed. Ja, maar hij kan niet koppelen, laat me zeggen. Help. Dat is het. Godverdomme. Hoe durf je die camera van onze voorbudsman weg te halen? Ga ik goed koppelen. De koppeling tussen links en rechts. Daarom stempartij van de seks. Links. Worden wij links of rechts met partij van de seks? Ja, natuurlijk rechts. Wat een vraag. Worden wij links of rechts? Ik merk het al, ik ga mijn eigen partij oprichten. Hey, trouwens, Rob is ook weer terug in de video's. Hi. Hoi. Nou, jammer. Het als je een paar keer een bocht doorgaat dat je hele klauwen open liggen. Ja. Maar jij hebt van die eeltige handen wel, toch? Nee, maar ik heb goede beukers. Wilde iemand misschien een bie? Trouwens, we hebben officieel even een update. We hebben 50.000 likes gehad op de vorige video. Hebben we dat gehad? Nee. Dus bij deze heet de auto. Ik ga nu checken. Dat is in ieder geval voor vandaag heet de auto gewoon Natas. Zou ik Danny DM'en om te vragen of we bij Natasja langs kunnen gaan? Hallo, hij gaat niet meer aan. Ik weet waarom. Want? Die accu. Die accu zit alleen, dit ding zit er nog in. Oh nee. Ik heb nog tegen jou gezegd, hebben jullie dat eruit gehaald? Ja, toen zei ik nee. Kijk, en denk je, hebben we wel genoeg content? Nou, uiteraard. Kom op dan. Helaas mensen, maar als we nog even door blijven gaan, dan gaat hij misschien zo meteen wel doen. Zullen de biertjes wel koud zijn? Ja. Ik denk dat het biertje aanhalen goede kant is, ja. Zo! Lekker hoor! Ja, ik denk dat hij gewoon kapot is, hoor. Ja, maar jullie zijn echt negatief, merk ik. Wow! Ja, ja. Bro, dit is ook bizar. Ik kan gewoon naar beneden kijken. Kan altijd, hè. Kijk. Tyfusauto. Natas! Hard in actie! Kom op! Al die linkse tyfus mogolen in het huis! Nog een mooie auto's rijden! Blijf van die sticker af. Ik blijf van die sticker. Ik voel hem niet. Mila, doe me even voor af. Nee, een smerige ding op mijn voor. Je had een toxie besteld! De VWS gaat natuurlijk zeker ontploffen. Hoe ga ik echt klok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 
Ja? Zeg maar de Albert Heijn niet. Goed, hè? Grappig, ik was 6 keer gemaakt. Maar waarom als jij moet lachen als ze... De mensen die kijken thuis, die zien dit. Ik nog een keer lachen dan. Doe even een reconstructie. Hé, hey Koen, we kunnen de plus wel vinden, maar de Albert Heijn niet. Hai! Ja, dit is hem! Kom op! Kom op! Kom op! Die gekke beat, hé! Hey. Kom op! Yes. Laat je wel je beste kans in de dag! Gas, een beetje gas! Ja! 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 Dat is nou, hier heb ik met mijn vriend voor het eerst afgesproken. Mensen, we zijn nu in Oost-Duitsland. Ik vind dat Milo eens even een keer de narrative mag zijn. Wat we nu gaan doen, we gaan allemaal gaan we rijden. Milo ging de narrative doen. Hè? Nou, wat we nu gaan doen, mensen, we gaan allemaal zo rijden. Hoe snel deze auto van 0 naar 100 kan. We krijgen allemaal één poging. Het is hartstikke veilig, er is hier helemaal niemand. En de auto kan het ook makkelijk aan met die banden. We gaan 100! Ja. Zal ik als eerst gaan? Het is wel flink koud ook. Ik heb gelukkig een lekkere warme muts. De eerste die het mag gaan proberen zo snel mogelijk van 0 naar 100 te gaan is Koen. Maar Koen heeft zijn hele leven alleen nog maar automaat gereden. 3, 2, 1. Ja! Tijdloop! Ga je bewoon nog? Zo! Ojojojo, niet crashen jongen, mijn god! Dit is goed, zeg. Secondetje op 15, denk ik. Stop! Hij stopt er gewoon bij 7000 toeren. Ja, hij stopt toeren. Oh, maar nu weet niemand, behalve wij, maar dat gaan we niet zeggen. Oké, nog een keer. 1, 2, 1. Dat is zo...
Yes. Dan komt er de auto recht op mij af. Koen, zijn tweede poging was een stuk sneller, namelijk zo'n 16 seconden. Alleen hadden we nooit iets afgesproken over een tweede poging. Dus zijn 27 seconden blijft voor nu gewoon staan. 3, 2, 1, go! Zo, heel goed. Kleine wielspin. Tering! Let's go! Bijna! Ja! Wel een goede tijd hoor. Bro, ik sliep er heel fucking vet. Hey bitches! Hey hoedjes! Na de daverende tijd van Koen van 27.14. Het is 13.3. Let's go! En daarmee kom ik voor nu op de eerste plaats te staan. Maar dan moeten de mensen die wel wat kunnen natuurlijk nog in actie komen. Ik vind het koulo eng met jou. Ja. Omdat jij echt niet kan rijden. Deze man kan er niet rijden, jongen. Omdat jij wel redelijk kan rijden. Oké, kom op Milo, ben je er klaar voor, jongen? Ze kan het, Milo! Oh, bro. 3, 2, 1. Stop. Oh, er komt de auto aan, er komt de auto aan. Ja, yes, ik ben niet laat. Dacht hij dat hij 100 ging of zo? Je ging zeker nog geen 100. Ik vind dat Milo nog één poging krijgt. Maar er kwam een auto aan. Er kwam een auto aan, wat wil je nou? Maar dan telt mijn tijd van 16 seconden. Nou, blijkbaar gaan we de tijd van Koen van 16 seconden alsnog laten tellen. Ik ben benieuwd of Milo die gaat kunnen verslaan. 3, 2, 1. Oh. Hey! Eén handje aan het sturen ook. Lekker jongen. Hoppa, daar gaan we. Alsjeblieft sneller dan Koen. Dit is een goede tijd hoor. Dit is een snelle. Jij gaat echt verliezen, jij hoor. Ik ga echt verliezen. Deze was echt akelig goed. Oh. Hey. Jij wil Koen per se toch dat jouw 16 seconden tijd telt? Ja. 15? Echt? 69. En daarmee is Milo sneller dan Koen en komt hij op een voorlopige tweede plaats in het klassement te staan. 3, 2, 1, go! Oh, what the fuck? What the fuck? Is de heftigste release tot nu toe. Ik geef even commentaar voor de mensen thuis. Oh, jij wilt meer zo echt langzaam. Jij kwam echt goed weg. Koen is heel goed. Oh. 14 seconden, helemaal niet slecht. En daarmee stoot Raoul Milo van zijn tweede plek af. Maar onze echte coureur is dan natuurlijk nog niet geweest. De deur staat open. Hij heeft het door. Ja, hij heeft het nu wel door. Oh, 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 oh. In 3, 2, 1, go. Oh, goed weg. Heel goed weg. Ik denk echt dat dat stoeltje weggelegd. Oh, die stoel, jongen. Hoe was de algemene ervaring? Dit was echt leuk. Wij hadden het gevoel dat hij een beetje tussen Roel en mij in zou zitten. Dat heb je dan helemaal goed. 14.47. Zo! Conclusie van de dag. Deze auto is echt heel erg triest en heel erg traag. We hebben goed nieuws en slecht nieuws. Goed nieuws. Het bier is ik koud. Ik heb geen hip. En slecht nieuws. Het is echt super nat. Ik vrees dat als we nu gaan kijken... Oh mijn god. Ja, er is een biertje open. Fucking smerig. Zo, hartstikke idee! Gadverdamme! Hij is helemaal vies. Dames en heren, in de tussentijd dat Koen het biertje had, willen wij tegen jullie zeggen: abonneer op het Shorts kanaal. En natuurlijk op dit kanaal, want we zijn het snelst groeiende kanaal van Nederland. Als jullie tenminste blijven abonneren. Nou, als je nou nog niet op, jezus, ik denk in die tekst is hij al lang leeg. Maar meer tekst. Je bent echt een laffe borre. Doe ook even een duimpje omhoog. En natuurlijk volg allemaal ons op Instagram. Want we hebben daar nu een 15-jarig kind voor die we onderbetalen. En die doet onze socials regelen. Waardoor er... Hallo, blijf het niet. Nee, ik moet even lachen, je bent heel grappig. Waardoor er heel veel leuke content op Instagram komt. En dat moeten jullie zeker niet missen. Dus volg ons overal. Dat is ook goed. Zodat wij tegen bedrijven kunnen zeggen, kijk hoeveel volgers we hebben, want dan krijgen we nog meer geld. Hallo, Zuipersdorp. Ja. En dan hebben we Roel, die heel extreem links is. En daar moeten we nog meer belasting... Zuipersdorp! En daar moeten we nog meer belasting betalen. Op het moment dat we dan meer geld krijgen, houden we uiteindelijk ongeveer evenveel over. En dan wordt de staat en dus jullie er alleen maar beter van. Waardoor dat jullie hier een studiebeurs krijgen en gratis bier kunnen drinken. Schiet op, dan zijn we red de dieren. Schiet eens op! Ah ja, en red de dieren. Zo en koud. En de veestapel. Yes! Doei!